weten dat heel Holland Limburgs leeft. Vastelovend is vereederijn. Het werd heel druk gezag, maar is dat echt waar? Alleen jong, dik, dun, heel goed en klein. De meeste mensen wilden het vieren, ja, niet zwaar. Integendeel, het is toch net als chic. De kleur, de pracht en vol en de muziek. Het gebaar van vastelovend vereederijn. En ook is na in